Dat stinkt. En gij zult wel denken, wat komen die monniken van de orde van de ongezukte Schweizfüßer van Kallenbruch nog al die jaren heen nou doen? Nou, dat zullen we ook eens hoog veel uitleggen. En daar zitten we op te wachten. We leven als monniken namelijk al jaren in rust en roe op ons landgoed Kallenbruch. Genau. Maar het is jetzt gedaan met de rust en de roe. Afgelopen zondag wordt ons gebedsbijeenkomst namelijk gans roem verstoord. Blijkt dat de groepen vorsten vuur komend jaar op ons landgoed gaat weer gehouden. Zitten we aber niks op te wachten. Ze kwamen alvast, zo heb ik begrepen, met alle speulers de locatie bekijken. Klopt. Ik heb nog nooit, maar dan ook nooit, zo'n stelletje armoedzeggers bijeen gezien. En dan nog geen stuiver in de messiekas, hè? Niks. Dat is toch gewoon. Oh, ik heb weer. Ook hier in het haren. Vertrouw op God, maar zet wel de vies op slot.